Wat gebeurde er deze week allemaal in Zeeland? 2 geruchtmakende zedenzaken. En komen er nou echt minder toeristen naar Zeeland? Hoe lang houden de vissers het nog vol? Sinds de Iran-oorlog zijn de brandstofprijzen zo hoog dat een week vissen op zee helemaal niet meer rendabel is. De vissers worden gecompenseerd, maar de vraag is wanneer? Frustrerend, want bij hun collega's uit Frankrijk staat het geld allang op de bankrekening. Je boterham verdienen als visser. Voor sommigen is dat het mooiste wat er is. Maar ja, dan moet het schip wel varen. En dat gebeurt nu even niet. Nee, zoals je ziet, we liggen stil. Die jongens hebben net allemaal een huis gekocht. Er moet wel iedere week weer binnenkomen. Ja. Kijk, wij hebben ons verhuurd aan het schip. Ja, als het niet vaart, dat is heel jammer. Ja, het is eigenlijk niet meer te doen. Dat komt door de torenhoge brandstofprijzen die sinds de Iran-oorlog door het dak schieten. We hadden het over dieselprijzen van ruim 60 cent voor de vissers voor de oorlog. En je zit nu zo'n beetje op een euro. En dat is zo duur dat vissers iedere week een beslissing moeten nemen. Gaan we vissen of blijven we aan wal? En die beslissing wordt gebaseerd op de prijs per liter. Ja, vorige week deed hij een klein dipje en dan heb je gelijk weer open. Maar ja, dan doet Trump weer een uitspraak en dan gaat hij gelijk weer de lucht in. Dus is het voor deze mannen uit Urk in de Vlissingse haven geen weekje op zee, maar een weekje onderhoud. Net als bij deze mannen in Ierseke trouwens. Het goede nieuws is dat het Rijk 13,5 miljoen euro opzij zet ter compensatie. Het slechte nieuws is dat het nog niet beschikbaar is. Is dat frustrerend? Ja, toch wel. Want bijvoorbeeld op de Noordzee is het zo dat vissers uit België, Frankrijk en Nederland eigenlijk naast elkaar vissen. En dan de ene die heeft een stuk compensatie gehad voor de hogere kosten en de andere niet. Dus dat voelt toch wel als onrechtvaardig. Het volgende is aan de hand. Landen kunnen gebruik maken van deze pot met geld van de Europese Unie. En Frankrijk en België deden dat weken geleden al. En de vissers in die landen merken daar ook al wat van. Maar in Nederland is dat nog niet het geval. En hoe lang dat gaat duren is nog niet bekend. Nederland loopt altijd achteraan. Nou, in dat opzicht wil Nederland afwachten. Zoals in de coronacrisis had je dat ook. Was er ook een fonds van de EU. En de Franse vissers, de Noorsen, de Duitsers, zelfs de Belgen. Iedereen deed erin mee, behalve Nederland. Dat is wel jammer. Dus zolang het geld niet wordt gestort, blijft het nagelbijten voor de vissers. Hoe lang hou je dit nog vol? Nou ja, zo doorgaat niet zo lang. Wat doen we er nou tegen? Geen idee, bij pensioen, maar dat kan ook nog niet. 2 zedenzaken voor de rechtbank dinsdag. De zittingsdag begon met de rechtszaak tegen een 40-jarige Vlissingse voetbaltrainer. Het Openbaar Ministerie eist tegen hem 7 jaar cel. Want de man zou tussen 2010 en 2025 honderden jongens hebben gefilmd in kleedkamers van Zeeuwse voetbalclubs. En ook zou hij een jongen hebben misbruikt. In een slachtofferverklaring vertelde de jongen hoe het was toen de man hem voor het eerst onverwachts zoende. Chaos in mijn hoofd volgde direct na de eerste keer. Ik ging zo snel mogelijk douchen en ging direct naar bed. Ik zei niks en keerde mijn rug toe naar die. Deed er alles aan om me niet te zien of te spreken. In de autorit terug naar huis zei ik, doe dit alsjeblieft nooit meer. Alleen er werd niet naar geluisterd. Het misbruik ging gewoon door. Of ik het nou wilde of niet. Toen ineens stopte het misbruik. Geen uitleg, niks. Ineens was het gewoon niet meer. Ik was erg opgelucht. Maar nu kwam het zwaarste. Het geheim. Het geheim dat ik 2 jaar lang voor me heb gehouden en waar ik uiteindelijk ten onder aan ben gegaan. En het ergste vind ik nog dat ik nooit een normale relatie meer ga hebben. Want de vertrouwensband met iemand is gescheurd. Ik vertrouw mensen moeilijker, vooral mannen en docenten. Ik durf geen band meer te creëren met een docent, omdat ik bang ben dat het verleden zich gaat herhalen. Ik durf al helemaal geen liefdesrelatie meer aan te gaan. Dat komt ook door die. Want ik durf geen fysieke toenadering tot iemand te zoeken. Uit de angst om bij iemand anders de grens over te gaan, net zoals dat bij mij is gebeurd. Aan andere jongens en mannen die hetzelfde is overkomen als mij, wil ik het volgende zeggen. Ik ben niet alleen. Het heeft mij geholpen om over te praten en er niet meer lang over te zwijgen. Ook dinsdag voor de rechtbank de zedenzaak rond een 51-jarige voormalige docent van het Pieter Zeeman Lyceum uit Zierikzee. Hij wordt verdacht van het verkrachten en aanranden van een 14-jarig meisje. Tegen hem is 6 jaar cel geëist. Omwonenden en ondernemers maken zich zorgen over de komst van Skevenhuizen in Middelburg.
Naar aanleiding daarvan eist de gemeenteraad harde veiligheidsgaranties als de plannen doorgaan. Skevenhuizen zijn woonunits voor een kleine groep kwetsbare inwoners die behoefte hebben aan een prikkelarme omgeving. In Terneuzen staat al een aantal jaren zo'n woonvorm. Het besluit over de locatie in Middelburg is nog niet definitief. Woensdag was het de opening van het hangcultuur mosselseizoen. Die zijn er altijd weken eerder dan de gewone bodemmosselen. Een hangmossel die groeit aan touwen in de bovenste waterkolom. En dat is uiteindelijk het grote voordeel, zeg maar, dus, dat ze eerder rijp zijn. Doordat er eerder een voedselaanbod is door direct zonlicht. Aan alle boeien die je hier om mij heen ziet op de Oosterschelde hangen netten. En de hangmossels nestelen zich aan die netten vast. Door het zachte voorjaar kunnen ze nu al geoogst worden. Uitzonderlijk vroeg, door mooi weer, zeg maar. Een hangmossel krijgt veel meer zon dan een bodemmossel en daardoor smaakt hij ook anders. Ja, de vleesstructuur, zeg maar, die van de hangcultuurmossel die is zachter en van de bodem die is wat ruwer, zeg maar. Dat verschil komt volgens Jacco de smaak ten goede. En dat moest onze verslaggever Pim natuurlijk eventjes testen. Ik moet eerlijk bekennen dat ik in mijn leven niet heel veel mosselen heb gegeten. Maar ja, voor de opening van het hangmosselseizoen moet ik er natuurlijk wel eentje proeven. Dus daar gaan we. Ja, niet slecht. Gewoon hartstikke lekker. De Tweede Kamer is Zeeland te hulp geschoten in de strijd tegen staalslakken in de Zeeuwse wateren. De Kamer nam een motie aan waarin staat dat de staalslakken pas weer gebruikt mogen worden wanneer onderzoek aantoont dat ze geen gevaar opleveren voor mens en milieu. En daarmee neemt Den Haag een wens over van Zeeuwse politici. Genoeg is genoeg in dit opzicht. We willen die rommel niet meer in onze Zeeuwse wateren. En die rommel zijn staalslakken. Restproduct van de fabrieken van Tata Steel die ideaal leken voor hergebruik als bouwmateriaal. Tot steeds minder duidelijk werd of dat gebruik wel veilig was. Onderzoeken wezen uit dat er uit de slakken allerlei vervuiling kan komen wanneer ze met water in aanraking komen. En laten die slakken nou in grote hoeveelheden in onder andere de Oosterschelde gestort zijn. Daarnaast zijn er waarnemingen van vissers en duikers die helaas geen positief beeld laten zien in bijvoorbeeld de Oosterschelde. De visserij- en milieuorganisaties maken zich terecht grote zorgen. Er worden al veel jaren lang hele grote hoeveelheden staalslakken gestort in de Oosterschelde. En we denken dat dat in een gebied waar ook voedselproductie zoals mosselen plaatsvindt, dat dat geen goed idee is. Provinciale staten lieten eensgezind weten aan Den Haag dat verder gebruik van staalslakken in Zeeuwse wateren niet meer gewenst was. Over een verbod op staalslakken in Zeeuwse wateren, motie nummer 1. 36 stemmen uitgebracht, 36 stemmen voor, 0 stemmen tegen. De motie is aangenomen met een Koreaanse meerderheid. Maar het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat wil niet echt meebewegen, want het gebruik van staalslakken door Rijkswaterstaat lost een paar problemen op. Tata Steel raakt van haar afval af en Rijkswaterstaat heeft goedkoop bouwmateriaal. Maar in Den Haag klonken de Zeeuwse zorgen wel degelijk door. En werd gisteren een motie van BBB en Partij voor de Dieren aangenomen. Over het verbod op het storten en toepassen van staalslakken in Zeeuwse wateren handhaven totdat is aangetoond dat toepassing hiervan veilig is. Aangenomen. Ik ben heel blij dat deze motie aangenomen is. We hebben er hard voor gewerkt om te zorgen dat het duidelijk is dat Zeeland het beschermen waard is. En volgens mij wordt daar nu geluid aan gegeven. Zeeuwse scholen hebben hun rechtszaak verloren die ze hadden aangespannen om de zogeheten treinproef tegen te houden. Deze proef op het spoor waardoor 4 maanden lang geen treinen rijden tussen Vlissingen en Goes. Maar de scholen hebben verloren. De scholen hebben grote bezwaren tegen de treinproef. Ze vrezen voor lange vertragingen en het wegblijven van studenten op de Zeeuwse opleidingen. En daarom starten ze een juridische procedure. Maar de rechter gaat niet mee in de bezwaren van de scholen. En dat is een teleurstelling voor hen. Niet zozeer voor mij of voor de docenten zelf. Weet je, we kunnen een fiets pakken of we gaan op zoek naar alternatieven. Maar met name voor die kwetsbare student, die kwetsbare reiziger die echt afhankelijk is van het openbaar vervoer. Daar zit voor mij echt de pijn dat ik denk van, daar moeten we echt voor zorgen dat die goed op de juiste plek kan komen. Deze week gaan de scholen met elkaar in gesprek over hoe het nu verder moet. Dus wij gaan ook echt kijken van wat kunnen we nog doen. Wij moeten ons echt gaan bezinnen op vervolgstappen. Wij willen dat we echt overtuigd gaan worden van dat alternatieve vervoer
Dat moet goed zijn. Ze hebben nog even de tijd. De treinproef staat gepland in 2029. De toeristencijfers in Zeeland blijven dalen. Het aantal toeristen en overnachtingen daalde al in 2025. Maar die lijn zet zich verder door, blijkt uit CBS-cijfers over het eerste kwartaal van dit jaar. We zien eigenlijk een voortzetting van de trend die we eigenlijk al 2 jaar zien. 2024 zagen we al dat het toerisme in Zeeland stagneerde en vorig jaar zagen we echt een daling. Terwijl landelijk er nog sprake is van groei. Dus Zeeland verliest marktaandeel en dat zet zich helaas door in 2026. En hoe kan dat? Nou ja, de oorzaak die we denken aan te wijzen met een hele groep experts is dat eigenlijk de concurrentie flink is toegenomen. Andere regio's hebben flink geïnvesteerd in het aanbod, het product, maar ook in bijvoorbeeld de marketing. Daarin is Zeeland de afgelopen jaren wat stiller geweest. De brancheorganisatie van vakantieparken en campings in Zeeland maakt zich zorgen over deze ontwikkeling. Dat er zeker die daling er in Zeeland is. En die zien we al langere tijd. Er is natuurlijk minimaal aandacht voor marketing en promotie vanuit de algehele provincie. Dus dat zou wellicht een verklaring daarvoor kunnen zijn. Maar ook mensen komen korter. Ze nemen andere keuzes. De euro kan maar 1 keer uitgegeven worden. Dus dat zien we daar zeker in terug. Toeristen letten steeds meer op hun uitgaven. En daarom is het juist belangrijk dat Zeeland zich blijft onderscheiden als provincie. Wat je ziet is dat andere provincies echt wel flink investeren in bijvoorbeeld routes, fietsen en wandelen, in musea-aanbod, in activiteitenaanbod, in evenementenaanbod. En dat is iets wat we in Zeeland misschien iets meer jaar rond zouden kunnen oppakken en iets meer gezamenlijk. En je ziet dat nu vaak wat versnipperd blijft. Als deze trend doorzet, heeft dat gevolgen voor heel Zeeland. Dat betekent echt wel wat voor toeristische bedrijven, maar niet alleen voor hen. Dat heeft ook zijn spin-off naar de rest van de regio. En dan denk ik dat heel Zeeland daar last van heeft. Zorgen dus in de toeristenbranche, maar wat vinden de Zeeuwen eigenlijk zelf? Ik vind het wel jammer, ik vind Zeeland zelf een heel erg mooie provincie. Dus ik vind het fijn als anderen er ook van genieten. Als inwoner vind ik het aan de ene kant ook best wel fijn dat het wat rustiger is. Aan de andere kant, ik gun de toeristen ook Zeeland. Aan het prachtige strand met het mooie zonnetje. En ook de ondernemers en de inkomsten. Dat is natuurlijk ook hartstikke prettig. Zeeland is een mooi stukje. En het is erg gewild bij de Duitsers, bij de Belgen. En noem alles maar op, Amerika. Je ziet heel veel mensen door elkaar. En dat is juist zo belangrijk. Maar toch lopen de cijfers terug. Hoe denkt u dat dat komt? Ja, dat het af en toe misschien te druk is of zo. Op zich ben ik er wel een voorstander van. Het draait natuurlijk wel de economie hiervan. Alleen zelf woon ik in het centrum en ik heb geen parkeergelegenheid. En toch betaal ik er flink voor. Dus op dat opzicht vind ik het ook wel eens fijn om een keer gewoon wat minder toerisme hier te hebben. Jammer. Het loopt zeker terug. Maar ik heb wel het idee dat er veel meer last minute geboekt wordt. We hebben zelf ook iets in de verhuur en daar merken wij het aan. De coalitievorming in de gemeente Sluis is compleet vastgelopen. De partijen komen er niet uit en dat komt door strubbelingen uit het verleden. De politieke verstandhoudingen in de gemeente Sluis hebben de laatste jaren meer iets weg van een soapserie. Een week van bezinning had nu uitkomst moeten bieden. Ja, niet alleen in Den Haag, maar ook in Sluis zit de pers voor de deur te wachten. Want hier binnen gebeurt het allemaal. De politieke kopstukken van Sluis zijn hier binnen aan het vergaderen. Precies een week nadat informateur Ben de Reu zijn week van bezinning aankondigde. Wat nu? Ik adviseer u om als tussenoplossing een week van bezinning te nemen. De conclusie: het botert niet tussen de politici in de gemeente Sluis. En dat komt door ruzies en incidenten uit het verleden. Een terugblik. Op 22 juni 2023 gaat het mis tijdens een discussie over het woondossier. Fractievoorzitter Keimel zegt het volgende tegen fractievoorzitter Evers. En daarnaast zal ik tegen de heer Evers zeggen, ik laat me nooit meer door jou politiek chanteren. Ik denk dat het goed is, de heer Keimel, dat u toch nog eens goed nadenkt over de woorden die u gebruikt. Voorzitter, ik wil liever schorsing. Ik neem daar ver afstand van. Dan een sprongetje naar 9 oktober 2023. Dit is niet meer op te lossen. Dus vandaar dat deze motie er ligt en dat die ook niet van tafel zal gaan. Sluis Lokaal en PvdA dienen een motie van wantrouwen in tegen hun coalitiegenoot VVD. De motie wordt aangenomen, de wethouder stapt op en de VVD verlaat de coalitie.
Ik wil het hierbij laten, ik heb nog heel veel, maar ik vind het wel correct dat we hier niet meer modder gooien, maar wel de juiste feiten benoemen die van toepassing zijn. Op 14 december stapt de tweede partij uit de coalitie. Na weer een discussie over het woondossier is de PvdA het zat. Wij worden hier meerdere keren benaderd en voor vanavond zijn wij daar helemaal klaar mee. Dus wij stoppen ermee. Tot ziens. Terug naar het heden. Diezelfde politieke kopstukken moeten een coalitie zien te vormen. Maar als ze één voor één naar buiten komen, wordt duidelijk dat ze niet met elkaar door één deur kunnen. De VVD, want daar komt het eigenlijk uit voort, lijkt mij, is gewoon een ordinair machtsspelletje aan het spelen ten opzichte van Sluis Lokaal. Ja, wij willen op inhoud verder gaan en blijkbaar wil niet iedereen naar alleen de inhoud kijken. Uiteindelijk is er voor ons niks veranderd. De standpunten blijven hetzelfde, we blijven dezelfde lijn volgen. We weten nu al zeker dat welke coalitie er ook komt, die is nu al beschadigd. Dus trekt informateur Ben de Reu 9 weken na de verkiezingen de volgende conclusie. De hoofdvraag van dit item is eigenlijk, wat heeft het bezinnen opgeleverd? Niks. Nee, nog geen witte rook uit het Belfort. En dat zou zomaar nog eens heel lang kunnen duren. En we gaan nog eventjes naar Friesland, want daar in het Vlechtmuseum onthulde prinses Beatrix deze week deze wieg. De wieg waarin ze als baby heeft gelegen. Hij werd speciaal voor haar geboorte gevlochten. Ik herken hem niet helemaal. Maar aan dit hele verhaal zit ook een Zeeuws tintje, wel meer dan een tintje zelfs. Want de koninklijke wieg werd tijdens de watersnoodramp namelijk aan het Rode Kruis geschonken. En kwam daardoor in Zeeland terecht. En hoe die uiteindelijk dan toch weer terug in Friesland kwam, dat kun je bij Omroep Zeeland lezen online. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van dit weekoverzicht. Een hele fijne zaterdagavond gewenst.